De Frieske Music Night lijkt het goed om te slaan bij een breed publiek. Dit hier wordt het voor de tweede keer organiseren. En ik weet nog dat er verliezen hier zo'n en een heel 1000 kaarten verkocht binnen. En dit hier zitten ze weer vol. De Frieske Music Night is een parade van Frieske muzikanten. Onvuld met een selectie van nationale acts. Wat binnen nou correct de selectiecriteria voor dat Nederlandstalig onderdeel? Nou, ik had geluk dat ik een heel soort ken. Maar oors dan wie het een probleem worden, denk ik. Dus je ken, en dan kerst op persoonlijke titels een keer op een feestje komt zien en zeggen, nou, ik ben met de voorbereiding bezig voor de Frieske Music Night en daar werk ik altijd iets in het Fries met een Nederlands artiest en wie wat voor die. Nou, begint er een uit te tekenen en begint er wat te leven. Lee Towers is een van die collega's van Siep en hij is net te beroerd om even aan u te onthullen wat het geheim is van een echte dandy. Lee Towers die had van die fantastische Las Vegas shows. Van die hele grote dingen in de hooi vroeger altijd dienen. En dit is echt een gala. Dus daar mag je een keer zijn man bij gaan. Ongelooflijk. Ik kwam hier binnen vanmiddag. Ik denk, nee, dat kan niet waar zijn. Zoveel, ongelooflijk veel respect voor de mensen die dit georganiseerd hebben. En ik zou het geweldig vinden als jullie ze allemaal eens een oorverdovend applaus geven voor deze productie. Hier. Ze kwam Siep onderweg tegen. Onder andere bij de bruiloft van Rob de Nijs. En toen vertelde hij enthousiast over dat het vorig jaar zo geweldig geweest was. Hij zegt, het zou toch wel heel leuk zijn als je eens een keer dat ook zou willen doen. Ik zeg, dat doen we altijd. Dus dat was gelijk bekokstoofd, zal ik maar zeggen. Als de rinst oer de diep, slag de marathon. Maar toen ze de vreugde op Siep heeft me een tapeje gestuurd met hoe hij het ingezongen had. En ik heb de tekst erbij gekregen in het Fries. En toen ben ik het zelf helemaal op mijn manier uit gaan werken, gebaseerd op zoals hij het gezongen heeft. Is dit iets wat tot in de lengte van jaren succesvol blijkt te wezen? Ja, dat is wel een begrip. Dat is een begrip. Dat is heel zeker. Ik weet niet dat alles zo groot blauw is. Of misschien wordt het nog wel groter, misschien wordt het wel lichter. Dat weet ik niet. Maar als het aan mij leidt, dan gaan we hier heel lang met rooien. 29 en 30 december is de volslijne editie te zien van deze Frieske Music Night op Omroep Friesland.